Kom op tegen kanker. 1000 kilometer trappen tegen kanker. Het peloton. Waar moeten wij allemaal op letten in het peloton? Ja, de voorbije campagne hebben eigenlijk alle teams geld ingezameld met een bepaald identificatiecodenummer. En vanaf 1 mei, waarop het de bedoeling is dat jullie dus het volledige startgeld ingezameld hebben en gestort hebben op de rekening van Kom op tegen kanker, ga je eigenlijk dat identificatienummer mogen vergeten en gaan we dat vervangen door een teamnummer. Het is de bedoeling dat elk team dat gaat deelnemen nu, dat die een teamnummer gaat krijgen dat ja, eigenlijk het hele hemelvaartweekend voor ons een duidelijke indicatie zal geven van wie dat jullie zijn, wanneer dat jullie fietsen en waar dat jullie moeten fietsen. Dat teamnummer wordt morgen gecommuniceerd niet alleen naar de teamverantwoordelijke, maar naar alle fietsers van jullie team. Dus we hebben nu de mailadressen van jullie fietsers allemaal verzameld. En morgen zullen we dat teamnummer naar jullie communiceren. Samen met de link naar de timetables en de GPS, waar Walter het heeft over gehad. De teamnummers zijn dus zeer belangrijk, omdat wij zo de renners zullen herkennen. En eigenlijk hebben we die 3000 renners die verspreid over de 4 dagen gaan meefietsen, die kunnen we eigenlijk opdelen volgens afstand of volgens snelheid. Dat wil dus zeggen dat wij in dat hele peloton 3 categorieën renners hebben. Enerzijds zijn er 62 renners die de volledige 1000 kilometer zullen afleggen. Dat wil dus zeggen, van dag 1 tot 4 zullen zij op het einde van de rit 1000 kilometer op de teller hebben. Mm-hmm. 62 renners, waaronder ook 3 vrouwen. Dat is, vind ik, toch altijd een hele prestatie. Ja. En ik geloof dat er hier enkele aanwezig zijn. U mag ook de vinger opsteken, hè. Waar zijn de dames die zo 1000 kilometer gaan... waar zien we daar iemand? Derde rij, ja, voilà. Ja. Maar ja, sowieso, die 62, dat is dat is een fantastische prestatie. Ja. Dat is 's morgens voor dag en dauw vertrekken. Dat is voor sommige pelotons toch 12 uren op de fiets zitten. Dat is een hele, alleen behoorlijke sportieve prestatie, toch? Ja. Dus de individuele fietser die 1000 kilometer fietst. Dan hebben we renners die gekozen hebben om een daglus mee te fietsen. En we hebben renners die een dagdeel fietsen. Ofwel een voormiddag of een namiddag. Dan hebben we jullie de voorbije weken gevraagd om aan te geven in welke pelotons dat jullie willen, bij welke pelotons dat jullie willen aansluiten. 24, 27 of 30. En op basis daar nu van, snelheid, afstand, gaan wij alle renders indelen in verschillende pelotons met verschillende kleurcodes. Iedereen heeft dus zijn teamnummer. En we vragen jullie om 's morgens voor vertrek of indien jullie 's middags starten, zich te komen aanmelden met je teamnummer. Er zijn verschillende registratiebalies waar jullie terecht kunnen. En daar is het de bedoeling dat jullie allemaal een startblad komen aftekenen. Dat is heel belangrijk voor de verzekering. Alle renners die dat startblad afgetekend hebben, worden door ons ook verzekerd. Dan krijgen jullie een omslag. In die omslag zit een stuurplaatje, een polsbandje en een bagagelabel. Het stuurplaatje moet je bevestigen aan jouw fiets met koolstofbandjes. Het polsbandje doe je aan. En het bagagelabel, dat kan je aan je dagbagage bevestigen. De combinatie tussen stuurplaatje en polsbandje maakt eigenlijk dat je kan aansluiten bij de bevoorradingen, bij de lunch, bij de massage en bij de douches. Heel belangrijk is ook dat
bij de fietsparking er heel streng zal toegekeken worden of dat polsbandje echt correspondeert met het stuurplaatje. Want natuurlijk, sommige renners hebben een fantastische fiets mee en de bedoeling is ook dat die veilig kan achtergelaten worden. Even kort nog eens het verloop van de dag dan. Ochtend is registreren met teamnummer. Polsbandje dient om aan te schuiven bij de bevoorrading. Op de middagstop verwelkomen we ook de nieuwe renners. De renners die in de voormiddag gefietst hebben, gaan lunchen in het gelegenheidsrestaurant. De renners die in de namiddag aansluiten, registreren eerst en dan kunnen zij een lunchpakket gaan halen. En die renners kunnen dan 's avonds naar de massage en gaan douchen. Ja, het is iedere keer zo dat 's middags de renners die al een dagdeel gereden hebben, die krijgen eigenlijk een beetje voorrang tijdens het eten. En dan de renners die aansluiten, die mogen daarna aansluiten. Ja. Om het een beetje te verdelen. Rustig te laten verlopen. Er is genoeg voor iedereen. Echt, de Campus Wemmel heeft zoveel eten gemaakt. Ja. Dat is onwaarschijnlijk. Nu, die stuurplaatjes, u krijgt koolstofbandjes erbij. En dan, meestal zijn er dan mensen die zeggen van die lange stukjes en zo, dat wordt allemaal geregeld. Er lopen mensen rond met kniptangen om die te komen bijknippen op de juiste lengte, zodanig dat u daar geen last van ondervindt. Dus wij staan daar voor u klaar. Nu, de stuurplaatjes. Hoe zien die er allemaal uit? De stuurplaatjes, daar hebben we een voorbeeld van bij. De kleurcode geeft dus aan in welk peloton mensen zitten en aan welke snelheid dat ze fietsen. Mm-hmm. Dit is blauw, een code van dag 1 en het 30 kilometer peloton. En dat gouden randje waar het teamnummer op staat, daar rijden de individuele fietsers mee. Die zijn dus herkenbaar, ik zou zeggen, aan de andere fietsers. Geef die mensen af en toe eens een schouderklopje of een aanmoediging of geef ze een duwtje in de rug. Die mensen hebben dat echt nodig. Dan de renners die een volledige dag rijden, hebben hun teamnummer op een bepaalde achtergrond die symboliseert dus het peloton waar dat ze in rijden. Het nummer 1 is eigenlijk wel een nummer voor een individuele fietser. Ja, ik zie ook de kleur wijzigt dagelijks. Dus dat wil zeggen dat die plaatjes 's avonds er moeten afgehaald worden en dat je dan 's anderendaags een nieuw plaatje krijgt. Ja, elke renner krijgt voor deze categorie komt dus elke renner 's morgens een nieuw stuurplaatje halen. Okidoki. Goed. Voor de renners die ofwel in de voormiddag en in de namiddag fietsen, staat er naast het teamnummer enkel de vermelding voormiddag of namiddag. Waarom hechten wij zoveel belang aan die kleurcodes en die symboliek? De verzekering is één aspect, maar anderzijds vinden we het wel belangrijk dat mensen echt die rit rijden waarvoor dat ze zijn ingeschreven. Het is niet de bedoeling wanneer dat jullie op dag 1 rijden, dat jullie, wanneer dat jullie zeggen, kijk, het was zo leuk, we gaan nog eens fietsen op dag 3. Dit is helaas niet mogelijk. We zitten met een hele grote groep en de afspraak is dat jullie de rit rijden waarvoor jullie ook zijn ingeschreven. Dan zijn er ook nog bepaalde mensen die met een 1000-kilometer nummer rijden. Dat nummer is weggelegd voor onze wegkapiteins. Die mensen gaan jullie ook heel goed herkennen, omdat die dit jaar ook een specifieke outfit aan hebben. Ja. En dit is het truitje van onze wegkapiteins. En Bioracer heeft hen ook in een fluokleur gestoken. Dit blijkt de kleur, de nieuwe modetrend te zijn in de wieleruitrusting. Dus we hebben eigenlijk dat advies gevolgd, omdat wij het ook heel belangrijk vinden dat jullie alle aanduidingen respecteren die wegkapiteins onderweg zullen maken. Ja. Er zijn ook enkele BV's die meedoen, zoals een Chris Peters of de Peters en Meters van deze campagne. Die mensen rijden ook met een 1000-kilometer nummer, maar eigenlijk kennen jullie die mensen toch wel allemaal. Ja. Super. Nog even kijken. Ja, voilà. Verzekering. Dus zonder geldig stuurplaatje ben je niet verzekerd. Gewoon, dat is heel duidelijk. Dat is de afspraak. Wij gaan iedereen verzekeren van start tot aankomst voor lichamelijke schade. Dus niet voor schade aan de fiets. Dus dit is niet inbegrepen. En vandaar dat we ook aandringen.
fiets enkel die etappe waarvoor dat jullie zijn ingeschreven. Ja, dat klopt. En er waren nog een paar aandachtspunten, dacht ik, die wij zeker moesten behandelen. Kijk, Stijn had het al gezegd, elke renner minstens één reserveband. Maar neem er gerust twee mee. Want de mensen van Shimano, ja, die gaan op de duur zonder bandjes zitten. En dan, heel belangrijk, het zou wel eens kunnen dat het een warm weekend wordt, Christine, maar toch helm verplicht, hè? Ja. In die verzekeringspolis zit ook de vermelding, en ik denk dat het nogal logisch is dat ik jullie dat niet moet vertellen, maar zorg zeker dat jullie je helm thuis niet vergeten, want geen helm op is niet starten. We hebben wel enkele reservemodellen bij, ja, maar die helm moet ook goed passen op jullie hoofd. Dus zorg absoluut zeker dat naast de fiets die goed in orde is, en misschien daar toch ook nog eens even vragen dat je enkele dagen vooraleer dat jullie starten, toch eens langs de fietsenmaker gaan en laten nakijken of die fiets toch wel tiptop in orde is. En dan zeker zorgen dat die helm klaar ligt voor vertrek. Ja, inderdaad, die helm cruciaal. Als er geen goede pasvorm is en die schiet scheef als u valt, dan hebt u alsnog een schedelbreuk. Dus het zou jammer zijn. In ieder geval, Stijn en Christine, mag ik jullie ongelooflijk danken voor deze zeer informatieve sessie van de praktische kant van de 1000 kilometer. Dames en heren, een applaus.